heel helder. Laten we nog even, kijk, u heeft dit standpunt en dat verdedigt u met verve. Zou het kunnen zijn dat u daar over 5 jaar of over 10 jaar anders over denkt? Nee, dat houd ik niet voor mogelijk. Laten we dan even teruggaan naar een eerder moment waarin u beide elkaar heeft getroffen. En toen ging het over waar we nu zijn, de televisie. Waarom verschijnt u nooit voor televisiecamera's? Toen in 1967 de omroepwet werd bijgesteld, heeft mijn fractie en dus ook mijn partij uit protest tegen de manier van gebruiken van de radio en de televisie gemeenten moeten protesteren. Ja. Ja, daar zit u dan mooi toch zelf naar te kijken in een televisiestudio. Het is weliswaar geen zondag, maar u heeft toch een verruimende geest gekregen de laatste jaren? Op dit thema is er een ontwikkeling, ja. Dat ontken ik natuurlijk niet. Ja, 25 jaar geleden. Dat is correct, ja. Er is een ontwikkeling. Ja. Ja. Maar dat was dat net wat ik, maar. Zei, wat ik net ook zei. De kolenboer komt niet meer, u bent gewoon op televisie. Ja, het is maar, veranderd. Ja. Ja. En dat winkel ook. Maar dat is een heel andere casus, beste vrienden. Is het feit dat je, doordat als je 7 dagen per week over moet zijn, de kleine winkeliers verplicht om ook... Dat is een aspect wat ik zo. Ik winkel zelf af en toe ook op zondag, moet ik eerlijk toegeven. Ja, maar dat vind ik echt lastig. Want de grote winkeliers die kunnen zich dat permitteren. Die hebben shifts. En als je niet wil werken, dan hoeft dat niet te gebeuren. Maar die kleine winkeliers die dwingen je min of meer om dat wel te doen. Je ziet in toenemende mate, het is een reëel probleem. Het is ook zo, ga ik ook helemaal niet ontkennen. Maar je ziet, op een gegeven moment moet je kiezen. Je ziet in toenemende mate dat ook die kleine winkeliers vinden dat ze het redelijk kunnen plooien en dat ze uiteindelijk daar ook in hun omzet niet slecht aan. Even terug naar televisie. Maar op maandag zijn sowieso die winkels toch al leeg? Ik bedoel, waarom zeg je dan niet maandag dicht iedereen? En zondag open, dan is iedereen blij en gelukkig. Waarom moet de overheid dat voorschrijven? Mag ik even terug naar televisie? Nou, omdat er misschien wel eens iets in zit om 1 dag in de week. En dat ben ik dan weer wel met u eens. Dat er in 1 week iets anders is dan de rest van de week. Om tot bezinning te komen. Arjen, maar even terug bij de televisie. Waarvan u zei dat u daar enigszins anders over bent gaan denken in de loop der jaren. Heeft u televisie? Nee, ik heb geen televisie. Kijkt u wel eens televisie? Uiteraard, op mijn werk. Waarom op uw werk wel en thuis niet? Nou, kijk, het argument wat ik in de jaren 80 gaf... Uh-huh. Is nu nog het argument om geen televisie in huis te hebben. Namelijk dat het je toegang verschaft tot allerlei programma's. En niet alleen Pauw en Witteman, maar ook programma's die de toets van die wij aanleggen... niet kunnen doorstaan. En mag je wel naar de radio luisteren, of niet? Of is het dan dat u zichzelf niet? Of is dat is waar. Alleen, een mens moet maar niet al te veel vertrouwen stellen in zichzelf. Nee, is het echt zo dat u zichzelf niet vertrouwt? Nou, ik hoop er wel zelf bij te zijn. Maar dat is inderdaad een argument. De verleiding, en dan hebben we het over bepaald type programma's. Mm-hmm. Moet je maar niet onderhand bereik krijgen. De duivel zit in de zepper, kun je zeggen. Nee, de duivel zit niet in de techniek. Maar de duivel, het kwade, dat komt via bepaalde programma's de huiskamers in. En daarvan zeggen wij, dat moeten we helemaal niet willen. Maar meneer Van der Vlies, het is toch raar. U bent een volwassen man. U heeft geen kleine kinderen meer in huis. Dus wel kleinkinderen. En dan toch denkt u nog van, nou, misschien dat ik ergens op druk. Dus laat ik maar gewoon geen tv nemen. Ja, maar dat, mag ik dat even zelf beslissen? Maar heeft u ook geen internet waarschijnlijk? Ik heb inderdaad een mogelijkheid om een deel van internet te vinden en op te zoeken. Maar dat is wel beveiligd? Dat wordt gefilterd, ja. Klopt. Ja, dat is heel goed. Het zou voor iedereen nuttig zijn. Zodat als u bepaalde woorden per ongeluk in zou toetsen... Ja hoor, en daarom is er ook nationaal en internationaal een discussie... Om daar inderdaad een bepaalde filtertechniek op te zetten. Want wij willen toch geen van alle informatie en alle data die maar mogelijk zijn tot ons nemen. Want wij hebben toch ook wel een beetje respect voor de anderen. Als het gaat om racisme en allerlei andere zaken, dan willen we dat liever buiten de deur houden van onze eigen omgeving. Hè? En zo zijn er wel meer dingen te noemen. Neem pedofilie, noem maar op. Er zijn genoeg typen activiteiten en beelden te bedenken waarvan we met elkaar zeggen dat moeten we helemaal niet willen. Denkt u dan... Knevel? Kijkt u daarnaar?
Knevel die zat onlangs op uw tijd in het programma, geloof ik. Ja, dat is wel een hele andere kwestie weer. Maar, oh, ja, nee, maar... Nee, maar ik neem aan dat er programma's zijn die voor u juist extra interessant zijn. Maar goed, die nuance probeer ik aan te brengen. Het gaat niet om alle programma's. Het gaat om bepaalde programma's. Maar u kunt u thuis niet zien. Nee, nee, maar dat, is toch, dat heb ik nog nooit gemist ook. Knevel. En in mijn kamer. Knevel, s'avonds, 11 uur. Ja, nee, maar in mijn kamerwerk hindert me dat niet ook. Of en ik zeg niet dat ik altijd bij de pinken ben. Maar ik ben nog nooit betrapt op een hiaat in mijn kennis enzovoort. U heeft het recht op al die standpunten. Maar ik vind ze hopeloos achterhaald. En ik vind dat de Nederlander over zijn koopgedrag op zondag, want daar hadden we het over, gewoon zelf moet kunnen beslissen. Goed, ja. Genoeg. En ik vind dat er allerlei redenen zijn om dat niet te doen en daar niet aan te beginnen. En vandaar ga ik mijn initiatief wetsvoorstel samen met onze gewaardeerde collega mevrouw Gesthuizen met overtuiging verdedigen in de Kamer. En hoop ik dat er snel orde op zaken wordt gesteld. Over dat, dat rare monsterverbond tussen u en de SP zullen we het helemaal niet hebben. Genoeg, maar, genoeg. Dat hadden jullie vorige week ook, hè? Ja, bij die motie van Rutte. Ja. Nee. Het is heel anders. Ze sloten zich achteraf aan bij het grote wantrouwen tegen het kabinet. Dat is prima. 55 zetels van de 150 in de Kamer. Voldoende. Vond ik niks. Ja. Voldoende. Dus, dank, Ton Elias. Maurits Groen, we gaan het hebben... Maurits Groen, we gaan het hebben over klimaat. En in die zin zult u het misschien nog wel prettig vinden dat meneer Van der Vlies geen televisie heeft, want dat scheelt alweer.